Gisteren zag ik hem gaan. Vandaag sprak ik hem toch aan. Een bek vol benzine op zoek naar een vlam, zei hij, ben ik. En zo liep hij. En zo sliep hij ook. Slapen, sliep, geslopen werd hij wakker. Zijn ogen renden, waarnaar of waarvan, weg of toe, wist hij niet. Hij wist niet alles, zei hij, wat ik vroeg. Ze vroegen veel hier. Nee, zei hij, nee. Geen vragen meer, morgen weer, een andere keer. Stilte. Regen. Hij viel van zijn zij op zijn rug. Ik wil de regen horen, zei hij. Twee oren open. Eén voor de regen, één voor mijn volk. En lucifers tussen zijn ogen. Want hij moest weten wie hem bedrogen. Zien, zag, gezogen in een droom bezaaid met pakjes. In elk pakje een belofte of een gruwelijk niet iets, een leeg pakje. Hij bofte. Elk pakje wat hij opende ontplofte met regels en brieven in code. Zijn bed bleef leeg. Zijn deurmat kreeg elke dag een onheilsbode. Ik zag zijn hand gaan, die water in de hel goot. En zijn andere zette het paradijs in brand. Een boot met oneindige eenzaamheid loste in hem op. Beter de pijn van wachten, dacht hij. Beter wennen aan het zachte sterven aan de wal. Niets vroeg hem, wie ben jij? Alles vroeg, waar kom jij vandaan? Gisteren, zei hij, of 8 maand geleden. Thuis, ik kwam van huis als Fauzi, Amin, Kokop, Randa, Adib, Gadam, Abdullah, Peter, Adel, Kayhan, Mohammed ben ik geboren. Hij struikelde in ondervraging. Ville, val, bevolen stond hij op. To deliver is a gift, toch? Zei hij. Of niet hier. Zo leerden voorouders ons. 4. Elk mensenkind bezit een geschenk voor het geheel. En wat breng jij dan, vroeg ik. Verbijsterd zijn ogen. Dat wat jij verwacht, zei hij. En sloeg met zijn ogen de mijne neer. Hij las geen taal, maar wel mijn gelaat. Ja, zei hij. Als een mensenkind dwaalt, is zijn geschenk niet aangenomen, niet onthaald. En, zei hij, ik weet ook pas wat ik breng als jij het aanneemt. Ik keek naar hem, raakte hem niet aan, niet zijn bestaan. Totdat het straatkind zei, hij moet geluisterd. En greep zijn hand, ik viel door de mand. Die hand was ik vergeten te hebben. Hij keek naar mij met gesloten ogen. 2, zei hij. Je hebt er 2. 1 voor jezelf. En kom, zei hij met die andere hand. Kom naar de grijze stoeptegels. Kom liggen hier. En toen ik lachte op die stoep, vroeg hij, waar lig jij? Ik lig op het strand, zei ik. Ik ook, zei hij. En juicht. Ik lig ook aan een waterkant. Maar nu eerst de spelregels van dit land. Moeilijkst en vreemd hier is eten alleen. Alle deuren verbergen hun geuren. Niemand nodigt, niemand komt. Je tafel verstomt, een blok alleen. Niet hechten dus, hechten moet niet. Menselijkheid hier is een systeemontwerp. Onthecht heet hier je huis. Hoe leerde jij? Vraagt hij mij. Als kind, hoe leerde jij het gaan, het aankomen en het afscheid? Ik bleek, ik verbijt, ik bloos. Ja,
Als kind juist wel, vertel ik hem. Vakantieland, alle talen op een strand. Je hecht meteen roedels kinderen bijeen. 'S nachts al bevriend en logeren. Ja, gehecht, door ouders toegezegd. Weken alleen, je hecht juist wel. En huilt bij gaan. Maar geef niet, ontdaan, niet erg. De hechting maakt dat je kunt zijn. Beroer mij eerst, dan zie mij gaan. Dat was mijn eerste penvriendin. Jutta, haar naam, Polen, haar land. Ah, zegt hij. Beter gehecht de tijd stuk slaan. Dat wil ik ook. En als de wet zegt ik moet gaan, dan weet ik waar mijn hart verbleef. Ik heb een vriend. Jij, dit land. Ja, dus wel als kind heb jij geleerd, maar groot geworden weer verleerd. Nu weet ik, zegt hij. Wat ik hier bracht. Ik heb jouw herinnering teruggedacht. Ben blij ineens. Hij valt in slaap. Ik huil best lang daar op die stoep. Want wie verzon het en van wie nam ik het aan? Niet hechten als bestaan. Hoe kan ik noem jou vrijheid, zeg ik zacht. Hij lacht en zegt, als kind liep ik al van her naar der. Ook zonder oorlog was ik gaan lopen. Misschien alleen niet zo ver. Het dunia di madrasa. Scooters, neem ze mee, Scooter Guys. Neem ze mee in overvrijheid. Neem ze mee. فيها جاي تلمس ولابس مريلات.